Dit programma werd mij mogelijk maken door Showheimer, mijn het fietsspecialist en van Smaak. Dit gezegd hebbende, willen we u er ook op wijzen dat we eveneens interesse hebben in Jeppe Straatsma van team Jorrit Jachtbouw. Omdat beide renners over vergelijkbare eigenschappen bezitten en in vrijwel alle amateurkoersen om de winst vechten, zal de uitkomst van de komende koers, de ster van de Wouding, bepalend zijn voor de vraag welke van deze twee renners we willen toevoegen aan de espoirs van onze profploeg. Bouke denkt dan net dat ik onder doping ging, of wat? Dit is geen spul. Misschien maar voor één keer. Hij is gewoon flikker op. Armstrong begon ook ooit voor één keer. Hé, dan kist echt te voorzichtig zijn, Paulus. Hé, joh, vorige week jongen, een dikke mek, jongen. Maar je twee Italiaan, hè? Ik ga er nooit zo heel goed kijken. Ik stel nooit. Jawel. Je hoort nog. Wel ja! Stik mij! Hele tijd een beetje van je moeten slopen! Dan moet ik dit hier nou meemaatje in mijn eigen hoes, hé! Grapje. Je dacht dat ik meende, hè? Jongen, echt. Mooi, jongen. Ik ga lekker trappen. Je bezig bent, jongen. Hartstikke mooi. Hey. Ongemakkelijk. Ja, sorry voor Paulus. Ja, een beetje... beetje gek, soms. Maar goed. Hoi. Het komt erop hoor. Mwah, valt tot daar. Wat wil je? Ik wil hier wat zin litten. Remco had Fausto Koppie van mij opzocht. Wist je dat hij een stiekeme vriendin hier? Dat dame Bianchi. Is die altijd niet een witte jurk bij de finish, ja? Ja, dus ik dacht... Als Tono winst van de Mitje... Misschien ken ik dan... Ja, tof. Leuk. Mast wel winnen. Ja, maar dat komt goed. Eerst winnen. Alsof ik net op een fiets, ja, nee. Moet ik dus snel bochtjes op een hassenzak.
Paulus, het regent nou, maar het zal droog worden. Het gaat Piet zijn. Ja, dat zal wel weer wijzen, net dat Peter zijn had. Zieger. Maat Harmen eraan nog even naar zin. Nou, het valt wel tegen, hè? Oké. Paulus hoort hier te wien. Hé Paulus? Ja, jongen, zeker. We kan al beginnen, hè jongens, aansers. Zorg je gewoon dat is de Oerijnblues, het eerste stik. Dat is alles. En net de volle energie, hè. Eerst bordje van de oren leeggieten. Het komt wel goed, Bouke. Ja, zie je. Het is net volle wien, dus ik denk net dat het spul op de kant gaat. Huh? Of het moet wijzen op 80 kilometer. Dus wel dat lege hein. Zorg je dan dat het in de goede waaiers zit, hè jongens? Mag ik een dikke ja? Ja! Mag ik een dikke ja? Dikke ja! Dikke ja! De Voortvrotters gaan voor de overwinning! We binnen haast, jongens. Dus, ravitaillering op het wat redden, ja? Dat is dit harmenkleer. Dan neemt je 2 geltjes, banaantje, puddingbroodje, colaatje. En direct opeten, hè? Want daarna komt ook gauw de finale. Hé. Dat wist het werken direct, ja. Voor jou horen precies de koers die. Ik is vlak voor de stad nog in en mast vast. Het komt wel goed, zei ik. Jongens, ik wil even alle aandacht. Het gaat hier echt ergens om, hè? Let je net gekmaatje, hoor je aan de opdrachten, hoor je aan de tactiek. Het stiert net volle wien, dus het zal net voor te mal gaan, maar opletten jongens, opletten. Oké, wij gaan voor de overwinning jongens. Kom op. Zieger, jongen. Oh, dat kietelt, jongen. Oh, Harmen. Hey, sterk het. Straatsma. Jeppe. Zullen we even van de fiets meppen? Bam. Schakelt hij nou elektronisch? Het is dezelfde fiets. Heerlijk, Harm. Vertel vooral het vriend worden tussen Jeppe Straatsma en Sigrid Keizer. Maar we hadden vanzelf nog veel outsiders. De vraag is verteld of het op een sprint draaien zult. Fausto! Shit! Oh! Kak! Oh, sorry. Oh, wacht. Oh. Sorry. Sorry. Oh, Ja, sorry, ja, ik schrok. ja, niks. Doe je maar een idee. Ja, Recenseer die? nee, niet wel. Ja, sorry. Nou, Ik dacht, ik moet naar de stad. en net erin zitten, hè? Nee. Zet hem op.
Sorry, hè. Fausto. Dankjewel. Kopgroep van 6 man op dit stuit. We hebben hier de namen. Jorrit Jachtbouw met 2 man in de kopgroep. Michiel Poortman, Henk Joost en natuurlijk erbij Mike Vonk van de Woudrotters. 6 man sterk. En al die 6 kopridders hebben alle keren verschillende belangen. De man van Jorrit Jachtbouw willen natuurlijk de koers bepalen. Jongens, 40 seconden voor de kopgroep. Dus die wordt aan zijn opslot. Dus de plank in de prullenbakkie. Maar jou het niet, wij kunnen sprinten. Hey Mike, bedankt, mooi werk. Ja, weet je maar al zak. Intussen zorgen we de mannen van de kopgroep. Fietsen jongens, fietsen! Fietsen! Ja! Goed in jongen. Opletten nou jongens, Jorrit Jachtbouw zijn tempelmaatje, daar moeten we bij zitten. Balen Ziegen. Ga weg! Zorg je dat je van vorm komt te zitten. Ja, het zit je vol jongen, we zitten in het park. Wat nou, wat nou? Ruud! Eruit jongens, dan maar wat kwakken. Ja, het valt je stil jongen. Jorrit Jachtbouw riep net mee. Wat zit er nou aan? Kun je hem springen? Doe maar! Ik stap de eerste al, oké? Kak! Kak! Kom op! Toch Ziger Keizer. Toch Ziger Keizer. Kijk het door. Ja, ik heb naar mijn hek te horen. Wat is dit jongens? Springt vol. Kijk op het Toskebie. Nog een Toskebie. En Saintje in het peloton. De groeten. En dat brengt deze koers weterwijze man. Opkomt. 1 op 1. Mansje man. Het grote gevecht tussen Ziger Keizer en Jeppe Straatsma. Dat wat het hier van het hele seizoen eigenlijk al. Dat jokken we gewoon genau werk in deze koers. Live en in het echt. Kom op Ziegen, doe kiest het. Hij is laat stilvallen. Jeppe Straatsma en Ziger Keizer. Maar dat is de duivel net. Dat is Ziger Keizer. En die shopt wel als had er de deer in de eigen. Maar we kennen Keizers gestadig gewoon vol. Die jouwt nooit, maar dan echt nooit op. Zolang het er net deer bij Delft valt. Kom op jongen, laatste kilometer. Nog Russel. Ziegen! Ziegen, kom op jongen! Een 4 seconden misschien. Maar hier is er nog altijd net bij. Dan gaan we soms vaker zoeken. En hier natuurlijk de laatste meters. Voordat jou in het shield van die oren zitten. Slag het wat net, dan Dit alles jongen! ware jas van tappen zitten. En wordt het gewoon een leidenslijn van de eindtaak. Oh, fuck! Dit alles komt dan! Gewoon echt een losse wet van Ziger Keizer. Dit keer mag Keizer echt zijn meerdere erkennen. En al is het mij pine in het het. Hij koe het krekt met helje. Hey, dat die man van AFD-TV. En? Nou ja. Als het hij helpt. Alles voor de winst. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Peugeot Heima, mijn fietsspecialist en van Smaak.